Ja, hypertensie is eigenlijk een te hoge bloeddruk van het lichaam. En dat wordt hier in het papierwens pression alto genoemd. En het komt veel voor. Nou, je kunt wat vage klachten hebben. Sommige mensen hebben last van oorsuizen. Die kunnen een beetje een gejaagd gevoel hebben. En als je er heel laat achter komt, dan heb je te maken met bijvoorbeeld orgaanschade. Hart, nieren en soms ook hersenen. Nou, we zien hier allemaal, als we op straat kijken, over het algemeen wat te veel overgewicht. En dat is eigenlijk de belangrijkste risicofactor voor hypertensie. Maar we hebben hier ook te maken met de Afro-Caribische patiënt. En die hebben ook een genetische predispositie. Dat wil zeggen dat die genetisch gezien aanleg hebben voor hoge bloeddruk. En daarbij hebben we natuurlijk ook te maken met leefstijl hier. Daar krijg je overgewicht van, maar ook het zout eten en het vet eten in combinatie met toch ook wat weinig bewegen. Maakt dat er veel hypertensie is. En als je kijkt naar hoeveel dat is ongeveer 1 op de 2 volwassenen. Dus extreem hoog. Dus dat is een heel groot risico voor het eiland. En uiteindelijk zijn we tot een mooi protocol gekomen. En dat ligt dan ook al bij de huisartsen nu. En dat wordt al gebruikt. Nou, we houden rekening met de verschillende bevolking hier op het eiland. En dat betekent dus dat we net iets andere medicatie en ook een andere dosering gebruiken dan bijvoorbeeld hier in Europa zou doen. En daar heb je de Caucasische patiënt vooral. We hebben hier natuurlijk met name 90% black te maken. Dus dat behandel je gewoon anders. En ik vind dat we dat ook op die manier moeten doen. Want we doen het niet goed met z'n allen. Want je ziet een factor 4 in nierdialyse. Je ziet elke dag komt hier iemand binnen met een stroke op een relatief kleine populatie. En als je bij ons op de echo kijkt, dan zie je eigenlijk altijd patiënten die een vorm van hypertensieve hartziekte hebben. Dus dat hart heeft last van die bloeddruk. De nieren hebben last van die bloeddruk. En dat veroorzaakt gewoon vroegtijdig overlijden. En ook dat je, als je oud wordt, dat je ongezond oud wordt. Lifestyle is het allerbelangrijkste. Maar dat is moeilijk, dat begrijp ik. Want gezond eten is duur. Het is moeilijk te sporten. Want ja, je hebt niet veel plekken waar je veilig kan sporten. Zeker niet als je op andere plekken op het eiland woont. En het is natuurlijk gewoon overdag gewoon te warm om te bewegen. Dus ik besef me dat dat moeilijk is. Maar dat zou wel de eerste stap zijn. Hou ook een beetje rekening met zout eten en vet eten. En natuurlijk alcohol. Dat zijn dus de lifestyle dingen. Verder, wat wij nu concreet hebben veranderd, is dat in principe elke patiënt die bij de huisarts komt, boven de 18, wordt standaard de bloeddruk gemeten. En dat was nog niet zo, maar dat hebben we nu wel ingevoerd, omdat als je vroegtijdig signaleert, dan heb je nog een langere tijd om er wat aan te doen. Daarbovenop zullen we als artsen agressiever moeten behandelen. Dat wil zeggen dat we vaker medicatie moeten geven en dat we die medicatie ook vaker moeten controleren, maar ook ophogen. Dus combinatietabletten gebruiken om die bloeddruk te behandelen. Ja.